Twee topsporters, één een challenge. Het is heel gemakkelijk. Ze moeten een omelet maken met varkensvlees van bij ons. Met een varkenshaar. Weet jullie waar dat dan ligt op het varken? Hier denk ik. Ja, daar. Ik hier. Ja, daar dit. Ja. We hebben al een punt verwacht. Helaas. En het punt voor de dinges? Oké, jij krijgt de punten van de schot. Jij krijgt de punten van het varkenshaar. Het is een wedstrijd, mannen. Het is niet om ter snelst, maar het is wel om ter best. Daarna wordt dat vlees aangebakken op middelhoog vuur in een scheutje olijfolie. Mag ik dat pakken? Nee, dat zal zijn. Zo gemakkelijk, zo. Twee topsporters die voor mij een omelet maken. Maar bak dat niet aan, zo? Nee, dat is keigoed, zo. Chefs, ondertussen. Mocht je de broccolini in grove stukken snijden, ongeveer in stukken van 3-4 centimeter. En die mogen dan bij het vlees aanbakken. Dan mogen daarna de drie eieren losklutsen, zien dat je pan niet aanbrandt. Wil je wereldkampioen roeien verslaan in het koken, of is dat niet belangrijk voor u? Dat is, als het tegen Wart is, sowieso. Wart, ik wil niks zeggen, maar momenteel ziet het vlees van Koen er heel goed uit. Heb jij ooit al een eieren gesneden? Je zal ervan te wenen, want dan moet ik zo een duikbril hebben. Hè. Nee, dat weet ik niet. We mogen dat een klein beetje op smaak brengen met... oregano. Wat is oregano? Je Bart is het echt erger dan wat ik dacht. Hey, maar Bart, het is aan de meet dat telt. Ja, inderdaad. Wat er onderweg gebeurt. Schone blaadjes basilicum. Als je omelet bijna gaar is, mogen er zo over heel het omelet kleine stukjes ricotta op doen. Alka. Nee, een klein beetje. Pak de pan vast en draai het naar elkaar. Oei, dat ziet er wel heel anders uit. Schone mikmak. Wat belangrijkste is, de smaak. De winnaar van de lekker van bij ons omeletten challenge is... de Koenaert. Fuck. Toch Koenaert. Ik heb hier een gouden medaille voor je. Alles is het gewoon. Zilveren medaille. Wat glimmelijn. Goed gedaan. Dikke merci. Ja, hoe is van jullie omelet vooral? Ja, eigenlijk. Ik vond er niks mis mee.